Rempetem gisteren voor het eerst het LVK gewonnen. En dus mochten ze de Bertha Paulussen trofee mee naar Oorsbeek nemen. En daar ging het feestje vandaag nog eventjes lekker door tijdens de receptie van de kerstverse winnaars. Met vastelavond viersten, meteen aan het begin. Vastelavond viersten, gebeuren daar een keer. Geen rijden om te stoppen, geen rijden om te gaan. Ritselaar worden. Wie is het met ik mannen? Proficiat? Ja, ik weet niet wie het is. Het is echt een fantastische dag. Het begon om 7:15 met de krant lezen. En ik heb geen idee wie laat het nu is. Heel erg goed. Eén goed feest hier, dus ja, fantastisch. Dat hebben we niet verwacht en het is zo gaaf om dit mee te maken. Al die lui die op ons afkomen. Ik heb geen idee wat nog meer op ons afkomt, maar goed. Gebeuren dat een keer. Speel ik de gekke vastelavond in. Gebeuren dat een keer. Wanneer dacht je van, we gaan meedoen bovenin? Nou, wie voor op de bühne stingen en vervoerd door het kanaal even, kreeg je die energie terug. Toen dacht ik van, dat zou wel een schat kunnen worden. En toen het zo was, wat ging door de heen, Jan? Ja, ongeluid, onrealiteit. Ik denk van, ik hoop dat Nemers me nu wakker maakt met deze druim. Want dat zou echt super jammer zijn, want de druim dat was zo geweldig. Het zit erop, ik let ze LVK. En welk gevoel overheerst er nu de dag naar de LVK-finale? Ja, gruts. Ik kon wel janken, zo mooi vond ik het. We hebben echt zo genoten. En dit jaar heb ik alleen maar genoten van al die mensen, maar ook heel erg van hem. We hebben zo'n onderrondje gehad op het podium van, boah man, wat een chique bedoeling. We hebben er zoveel aan te danken. En ja, we konden niet mooier afsluiten. Het was gewoon echt een gevalletje cirkelus rond. Ja, en dan gewoon op het einde, die knuffel die we elkaar gaven, was gewoon echt van ja, dit beter kunnen we gewoon niet een laatste keer invullen, zeg maar. Voor een derde plaats? Ja, zeker. Ja, we hebben, toen de eerste jury binnenkwam, dacht ik al, ja, dan bleven we in die top wel, maar winnen werd dan heel lastig. En we zien super blij met de derde plek. Gebeuren dat een keer. We blijven echt te schooien zijn.